Vastelovens vierders uit Rooi. Pierlazen en pierlazinnen van Rooi. Kijk, dat eerste was genderneutraal, maar dat doen we niet aan. Vastelovens vierders uit de kerkdorpen van Rooi. Kijk. Luisteraars en kijkers van Umbro Venrooy. Wat fijn dat jullie er allemaal weer ziet. Ja, dat kunnen niet weten. Fijn ook dat dit evenement weer te zien en te huren is op onze radio en op onze televisie. Geer, zou ik nou zoetjes aan willen vragen of dat ze jullie een stukje muziek willen spelen als achtergrond bij deze aankondiging. Welkom allemaal. Pierlazen en pierlazinnen. Wat hebben we weer een machtig mooi trio. Ze zijn werkelijk overal bekend. Mensen kennen ze van hun liedjes. Mensen kennen ze van hun pletjes. Ze hebben ons niet alleen de afgelopen weken, maar eigenlijk al jaren overal moeten studeren. Al jaren gaan we met ze met. Al jaren laten ze ons knallen. Vastelovensvrienden, maak erop voor de installatie van 2018. Een heel warm welkom aan ons college van BMW. Onze burgemeester en opperpierlaas Hans Gillissen. Zijn adjudant, onze deken Harry Smeets. Local burgemeester en wethouder Jan Lonen. Onze wethouder Ike Busser. Onze twee jonge talenten, wethouder Martijn van der Putten. Onze wethoudster Anne Thiele. En onze gemeentesecretaris Karel Joosten. Beste mensen, ik nu gooi jullie een mooi dorp Olly in Apenros te gaan zitten. En geniet nog even mooi op die plaats, want daar voelden jullie thuis. Maar nog eventjes, en dan nog heel liefjes en dan is het gedaan voor een paar dagen. Want dadelijk gaan we onze prins installeren. Ons prinsen en vorsten, hun ganse gemeente staan al klaar, daarachter in de coulissen. Ze hebben er zin in, ze staan te wachten. Jutjes aan speelde een mooi stukje vastelovensmuziek. Dan gaan we nou vragen om ons hoogheden hier uit ons ganse gemeente naar voren te halen. Als eerste, vorst René en prins Ruud de Eerste van de Meersense Zagenwetters. Vorst Martijn en prins Jelle de Eerste van de IJsselsteinse Pielreuzen. Vorst Twan en prins Twan de Tweede van de Darteleveulen. Vorst Job en prins Kevin de Eerste van de Oerlse Spurrimug. Vorst Clint en prins Martijn de Eerste van de Lutse Knulliges. Vorst Martin en prins Johan de Eerste van de Vredepielse Klutentrappers. Vorst Bart en prins Roy de Eerste van de Oostrupse Kartleels. Vorst Dirk en prins Ivan de Eerste van de Kasselse Schansenknubbels. Vorst Ruud en prins Stef de Eerste van de Hetze Hetsbulen. Vorst Steef en prins Johan de Eerste van de Kervers uit Smachtholdes. Vorst Stan en prins Ralf de Eerste van de Keienschieters uit Geesteren. Vorst Mark en prins Guus de Eerste van de Wietburen uit Walsum. Vorst Niels en prins Art de Eerste van de Ruud uit Blitterswijk. En nou, onze jeugdvorst, onze kerstverse jeugdvorst Guus, zien de adjudanten van onze prins, adjudant Ston en Kas. En uiteraard prins Trent de Eerste. En dan staan ze klaar. Onze vorst Rob
onze adjudanten Leon en Jules en onze hoogheid Prins Roel II. Zuutjes aan, veel dank voor dit machtig mooie muzikale onthaal. Dankjewel. Mooi, goed, allemaal lekker zitten. Vastelovensvierders. Voordat wij verder gaan met het programma, wil ik namens alle aanwezigen hier achter ons en de ganse gemeente jullie allemaal bedanken voor het mogelijk maken van deze ontiegelijke mooie dag. Ook commissie Ceremonie en Protocol van Vastelovensvereniging De Pierlaars. Dankjewel dat jullie dit zo gedaan hebben. Samen met de mensen, het personeel van de gemeente Rooi, dankjewel. Weer terug op een voor ons inmiddels toch vertrouwd plekje, na een jaar lang naar boven verbannen te zien geweest, weer hier lekker zitten in deze zaal. Fantastisch wat jullie dit samen weer zo voor ons allemaal mogelijk gemaakt hebben. Host is het zoiets dat wij onze Prins Roel II en ook andere prinsen kunnen gaan installeren. Maar voordat dat stukje ceremonie gaat beginnen, wil ik jullie eerst voorstellen aan een deel sprekers die dadelijk een mooi woord voor jullie gaan hebben. Inmiddels als eerste, inmiddels gepokt en gemazeld als zijn rol als onze opperpierlaars. Geef ik het eerst het woord aan onze burgemeester Hans Gillissen. Lieve mensen, wat geweldig dat we er weer zien. Wat geweldig dat jullie er allemaal weer in blakende welstand bij loopt. En vanmorgen toen jullie binnenkwamen, allemaal niks geleden in dat jaar. Dus alles wies erop dat we ook dit jaar weer een fantastische vastenavond gaan krijgen in ons geweldig mooie gemeente. En in aanvulling op alle belangrijke gasten, de belangrijkste gasten die al zien verwelkomd, toch nog een uitzondering voor 3 andere personen die ik eens wil noemen. Op de eerste plaats onze dijkgraaf, Patrick van der Broek. Dan is ook in ons midden samen met zijn charmante echtgenote. En Patrick, je kunt aan hem zien dat hij lang niet meer met zandzak heeft hoeven slijpen. Want de Maas gedraagt zich netjes. En dat geeft dat de dijkgraaf het ook een klein beetje rustig heeft. Dat gunnen wij hem ook van harte. Welkom, dijkgraaf van der Broek. En welkom ook een belangrijke gast namens het provinciebestuur. Onze eigen deputé Hans Tunnissen, dan is er ook samen met zijn charmante echtgenote. Ook geweldig dat jullie hierbij aanwezig zijn. En wij hopen dat jullie tot in Maastricht zullen blijven verkondigen. In Venray is het toch altijd het beste. Welkom Hans. En als derde, en dan richt ik me even tot de mensen thuis. Die zitten allemaal gekluisterd aan de buis. En ik wou me heel even ook richten tot een hele bijzondere dame die zit te kijken. Mijn schoonmoeder in Sint-Achten. Die zit ook te kijken. Lief Moeke, je weet het. Ik blijf toch de ideale schoonzoon. Al zou het kunnen zien dat er vandaag wat dingen over mij verteld werden die toch gerangschikt moeten worden onder de categorie fake news. Ik gooi ervan uit dat jij beter werd. En ik gooi er ook van uit dat ik altijd al ideale schoonzoon zal blijven. We gaan maar beginnen. We kijken wel wat er allemaal overal in komt. Welkom nogmaals allemaal en een fantastisch uurtje, 1,5 uur hier in het mooiste theater van de ganse wereld. We zien elkaar nog. Dankjewel, meneer de burgemeester. Ik weet zeker dat uw schoonmoeder ontiegelijk blij met u is. Vastelovensvierders. Na een aantal jaren staat hij hier nou voor het lijst. Net als alle andere keren heeft hij zich samen met zijn adjudant Wouter goed voorbereid op zijn zware taak op deze vastelovenszaterdag. Vastelovensvrienden. Voor het laatst hier op deze prinseninstallatie is hier voor jullie Vorst Rob. Zo. Goedemiddag Pielhazen en Pierlazinnen van Rooi. Goedemiddag vastelovensvrienden uit gans de gemeente.
Ja, dat wordt voorbereid. Hoi. Weet je nog? De eerste Prinsen-installatie. Toen ging het over keuzes maken. Weet je nog de flauwe grap over Omroep Rooi? Stel, je moet kiezen tussen een uur luisteren naar een aflevering van Rob Klosses Volksmuziek met schwung of een erem eraf. Dan had je een lastige keus. Namelijk o linker of rechter erem. En dat jaar daarna, toen adjudantje Donny Mulders het moeilijk vond om dialect te praten, hij moest toen live de ganse installatie in het Venrots vertalen aan Marit van Dillen. Ik zie ze nog zitten met hun koptelefoon ervoor op het podium. Of den keer dat gedoe in Venray over die buitengewone opsporingsambtenaren, die BOA's. Weet je nog dat wij, Ike Busser, toen ter plekke een boa om de nek hingen? Dat was mooi. Ik weet trouwens niet wie er banger was. Ike of den boa. Ik huurde later van de eigenaar van de slang dat beest helemaal van slag is geweest. Waarschijnlijk had het beest gedacht dat het voedertiet was. En normaal kreeg dat beest dan een klein muisje. Maar zo'n king-size hamster, dat had hij toch niet verwacht. Of weet je nog een keer dat je terugkwam van een vorstenraadsvergadering, toen hadden er een paar, maar vooral de voormalig voorzitter van de Vredepiel, den ze nou ook nog prins hebben gemaakt, commentaar op uw filmpjes en powerpoints, die zo speeches. Nou, als er één deur op gebaat zou je zien bij een powerpoint die zijn speeches. En dan het vorig jaar. Het leek allemaal zo grappig, hè? Dat verhaal met Kaasselen. Vertel vandaag maar eens hoe het echt staat. Dat we er echt dichtbij waren om Kaasselen aan Horst over te doen. Maar door een kleine juridische fout is dat toen op het allerlijst afgeketst. Sterker nog, het had Kees van Rooij, de burgemeester van Horst, de kop gekost. Hij moest zijn biezen pakken en is nou burgemeester moeten worden van fusiegemeente Meijerstad in Brabant. Hij moet nou voor straf carnaval vieren in plaats van vastelavond. Ja, en toen hebben wij er nog maar het best van gemaakt. Hebben we het op een grapje laten lieken. Hebben we net gedaan of die filmpjes met de burgemeester van Venray en de burgemeester van Horst. De dijkgraaf, inderdaad, den bolle uit Oelderen. En dat op het lijst geregelde filmpje met de snor van Limburg er allemaal bij huurde. Maar wat hadden G en wat hebben wij gebaald dat dat plan helemaal mislukte. En tot overmaat van ramp liet prins Frank II, den verbinder van het vorig jaar, daar ook nog eens heel zielig ten overstaan van al die dorpen daar met den vorst van Kaasselen boven het volk zweven. Ik zie ook nog hangen. Man, wat kik de G bezegt. Het was zelfs zo erg dat je de afgelopen vastelavond net gedaan hebt alsof je 2 dagen ziek werd. In werkelijkheid waren opgenomen in een crisisopvang van een instelling voor geestelijke gezondheid. Echt erg was dat. Maar goed, nou gaat het wel weer. En is dat debakel na 11 heftige sessies bij uw psycholoog eindelijk uit een bol. Maar goed, ik vond dat het tijd was dat ze nou allemaal de waarheid maar eens moesten huren. En trouwens, nou ik toch bezig ben, hoe is het met dat college van wethouders? Liggen die er dit jaar ook wel zo ongeïnteresseerd bij als al die andere jaren? Vooral de Jan Lonen. Dan kijkt al wel alsof hij het allemaal volgt, maar volgens mij is hij in zijn cupje veel meer met zijn kleine bezig. En zijn kindje dan, bedoel ik, hè? Trouwens, over dat college, dat is in de afgelopen jaren wel heel druk van samenstelling gewisseld. Het vulweg van het liefdesleven van Gordon. Zeer veel wisselende contacten, zullen we maar zeggen.
En waar is dat van Pieters trouwens? Hè? Die moest nog altijd verstraft blijven tot na de installatie. Dit jaar zal hij al wel op de latten staan, ergens op een besneden berg. Dat kan hij handig betalen ook. Want dat is mooi, zelf vrijwillig opstappen en dan ook nog eens een flinke zak geld metnemen. Dat zou je als voorsters moeten doen. Vrijwillig opstappen en dan nog een flinke zak lapgeld metkrijgen. Dat zou je mooi zien. Of hoe is het met Hansje, Pansje, Kevertje? Die zijn ekje met de adjudant alweer opgevoerd. Hij kan blij zien dat een dijker ieder jaar nog zo gek is om mee te doen aan dat dorpstoneel. Als je dat meevraagt, is dan Hansje toch wel een zuute. Dan zullen ze net als Giel Belen eens een keer flink moeten roosten. Dan komt er een repliek van ergens. En als leven die Franstalige tweetjes over dat gat in de piel. Ja, in het Frans liet het dan nog wat. En die van de Vredepiel, die begrepen die tweetjes in ieder geval niet. Vorige week tweette hij nog. La vie dans Pépil est aussi lente que le gros caca. Het leven in Vredepiel gaat zo traag als dikke... Ja, dat woord kaka, dat lukt zelf wel, ja. Et j'aime ça. Ik houd ervan. A été signé François Gilles. Was getekend Frans Gillissen. Ja, Hansje dat zal dadelijk wel weer op zijn bekende, scherpe, vilijne manier de sprekers van de repliek dienen. Scherp, Hansje wel. Het zal waarschijnlijk meer op dat toontje van juf Ank uit de Luzemoeder gaan. Hallo allemaal, wat fijn dat je er bent. Ben je voor het eerst hier of ben je al bekend? Stam met je voetjes, met je handjes in de zij. Ik ben Hansje en wie ben jij? Maar goed, nou dit jaar is het dan ook mooi geweest, Robbie. Dan kunnen we een eigen kraam weer opruimen als je 's nachts weer eens veel te laat thuis komt. Dan kunnen we eigen klier ook eens een keer strikken. Dan mogen ook kinderen ook eens een keer in een boterham smeren en daarna als een haas naar opa en oma brengen. Ik heb zat voor ogen gedaan. Maar goed, geniet er nog een keer van tussen al die haantjes met die veren op de kieps. Moet trouwens wel één ding metgeven. Van al die vorsten zie je wel één van de knapste. Daar zitten me toch een hoop lelijkerts tussen. Maar dat moeten we misschien maar niet hardop voorlezen. Oh ja, de tekst voor morgen in de kerk, daar ben ik niet meer aan toegekomen. Ik heb voor het gemak dat gedicht van een rivier nog maar een keer uitgeprint en klaargeleid. Dat het morgen toch niemand durft. En als er wel iemand over begint te nuilen, dan weten ze ook meteen wie ze volgend jaar vorst moeten maken. Zo, ik ben het kwijt. Ik hoop dat je nog veel schik hebt in ons laatste jaar. Volgend jaar gaan we weer lekker samen met de kamerui en ons kinderen op stap. Als je dat maar weet. Heel veel liefs, Maaike. PS. Het zou je sieren als je mij nou spontaan namens de Pielhaas een dikke bos bloemen aanbiedt. Trouwens, laat ze den bos volgende week maar gewoon bezorgen, anders loopt er vandaag de hele dag met te slapen. Pielhazen en pielezinnen. Ik heb hier de afgelopen 5 jaar bierstig van genoten. Ik heb er heel graag gestaan. En de komende dagen ga ik er uiteraard ook nog één keer gruwelijk van genieten. En ik hoop dat ik het dit jaar wel tot en met de dinsdag volhoud. Lieve mensen, geweldig, dit is allemaal schele wazel, of zoals Peter Theo altijd meegezeten heeft, een hele hoop zeik op een riek. En ik wil eindigen met de woorden die ik ook geleerd heb van een bekende vastelavondvierder, een voorbeeld voor mij als het gaat om de vastelavond, en dat was Hugo Stappers. En dan zei, humor is een serieuze zaak, daar gaat een zomaar niet met lachen. Vastelavond samen.
Dankjewel Rob voor deze prachtige brief. Misschien moet ik eigenlijk zeggen, het staat hier niet, maar dankjewel Maaike, heb je mooi geschreven. Goed gedaan. Vastelovensvierders. Dan is het nou echt hoogste tijd om over te gaan naar wat wij feitelijk hier voorzien. In onze cultuurtempel waar we vandaag te gast zien, gaan we een aantal mensen installeren. De installatie van onze aller opperpielaars komt nou ook eerst. We gaan hem direct vragen om zijn prinsenketting aan onze prins om te gaan hangen. Maar eerst gaan we luisteren naar onze bullenlezer. Met statige muzikale ondersteuning wil ik nou vragen of onze bullenlezer naar voren gaat komen. Het woord is aan onze YouTube-kunning, onze vocale nachtegaal, een mens met een goed hart, onze opperbullenlezer Dave Kavis. Van het doorluchtige college van de Raad van Elf van Vastelovensvereniging De Pielaars werd op zaterdag de 6 januari 2018 benoemd tot opperheer over alle pielhazen, waaronder de Meerserse zagenwetters, de Oelerse spurriemuggen, de IJsselsteinse pielreuzen, de Lense knellekes, het Dartele vuilen, de Vrede Pielse klutentrappers, de Oostromse karklingels, de Kastelse schansenknuppels, de Hetse hetsbulen, de Kijvers uit Smaktholtes, de Blitterswikse ruik, de Wansumse windmul, de Geisterse keienschieters en de Rooise hazenkeutels. Als opvolger van hun doorluchtige dwaasheden, de prinsen, Kom de Nurste tot en met Roel de Nurste, Twan de Nurste, Harm de Nurste, John de Tweede, Frank de Nurste, Paul de Vijfde, Joris de Nurste, Bart de Nurste, William de Nurste, Paul de Zesde en Frank de Tweede. Vastelovensprins 2018, met alle rechten en plichten aan het hoerige ambt verbonden, en tot zijn adjudantenkoers Leonaerts en Jules Rijvers. De op de 3e van de 12e in 1970 geboren en getogen Venrotse jong Roel Gommans. Regierend onder de naam Prins Roel de Tweede. Dankjewel Dave. Dankjewel burgemeester Gielissen voor het ondertekenen van deze bul. Burgemeester, Prins Roel en uw adjudanten, kom jullie alsjeblieft hier voor het podium op. Welkom mannen, dan gaan we nu over tot het stukje installeren. Mag ik ook burgemeester Gielissen vragen om een ambtsketting direct af te nemen. Dankjewel adjudant. Dan gaan we nou echt
onze Prins Roel II installeren. Opperpierhaas. Mag ik ook dan vragen om Prins Roel II zijn prinsenketting om te gaan hangen? Prins Roel II, zullen je nou als een opperpierhaas zien een opperpierhazen medaille om willen hangen en hem zien opperpierhazen kieps op willen zetten? Fantastisch. Zoetjes aan, mogen we nog één keer een driedubbele hazenklap voor onze Prins Roel II. Fantastisch, dankjewel. Opperpierhaas, heel veel dank. Adjudant, heel veel dank. Ik wil jullie vragen een plaats te gaan nemen, want nou krijgen we onze volgende spreker. De volgende spreker is zeker aan de knoppen niet meer te stoppen. Maar ook zijn kwaliteiten als spreker zijn ijzersterk. Hij heeft ons allemaal van hele kleine kinderen tot mensen ouder als 8 keer 11 jaar laten stuteren. Hij laat ons met de ogen open, dromen onder 1000 sterren. Hij kan schoefelen met woord. Hij heeft altijd ergens in rooi. Komt hij aan met buslijn 29 en dat altijd van A50. Hier is voor jullie onze super vette Prins Roel II. Pielhazen en pielhazinnen van Rooi! Nou, lekker wakker allemaal, mooi. Goeiedag allemaal. Ike, Jan, Martijn, Anne, fijn dat jullie er allemaal ziet. Ben ik nog iemand vergeten? Hans. Hey, Hans. Hoe vind je het zelf gewoon? Het afgelopen jaar. Ja, gewoon lekker. Ja. Heb je goede dingen gedaan? Ja, ik ben er eens even ingedoken. Pelemaas afgezocht, Facebook afgezocht, Twitters afgezocht. En ik heb gewoon niks kunnen vinden. Er is hier niks veranderd. Er is geen vernieuwing, geen progressie. Ja, voor de mensen uit Vredepeel, progressie betekent vooruitgang. Hè? En voor de mensen uit Vuilen, dat betekent weer, dan moeten we hem harder op de start rijden. En als je dat niet begrijpt, dan kun je beter bij de gemeente gaan werken. Nee, Hans, er is helemaal niks gebeurd. Helemaal niks. Maar ook echt niks. Er is niet alleen leegstand in de winkelpanden, maar ook in uw bulken. Er gebeurt helemaal niks. En dat jullie met je parkeerbeleid bedoelen dat alle verfrissende ideeën maar in de ijskast werden geparkeerd. Ja, dat is toch niet de bedoeling? En ik zie ook totaal geen avonturier in jou. Helemaal geen avonturier. De avonturier Hans Gillis, dames en heren. Ik ben eens op Facebook gaan kijken en een van zijn laatste Facebook-posts op 19 januari 2018. Na de storm van gisteren is het een tijdje niet veilig in de bossen. Vandaag heb ik heel voorzichtig even in Vredepeel vanuit de Middenpeelweg de bosrand bezocht. Freek Vonk is trots op jou. Hans, we moeten op avontuur. We moeten iets nieuws gaan maken. Het is toch niet voor niks dat Veltem zich al af wil splitsen. We werden straks opgeslokt. Door deuren of zo. Je moet er laten huren. Ik zou je zeggen, Hans, gillen ze een keer. We moeten van Rooi een metropool maken.
En dat bedoel ik niet een stukje door, dan liever niet met de bus gaat. Nee, een echte wereldstad. We gaan het echt anders doen. En gelukkig, want we zien nog op tijd en we hebben maar korte tijd, dus ik heb ook jullie hulp nodig. We hebben maar een paar dagen de tijd. Maar gelukkig draaien wij nou aan de knoppen. Dus het is nog niet te laat. En om jullie vast een beetje een idee te geven wat we van plan zien, en wat ook jullie allemaal te wachten staat en waar we jullie hulp bij nodig hebben, hebben wij een klein bescheiden promotiefilmpje gemaakt van het Venray, hoe wij dat willen zien. Dames en heren, o aandacht, mag het licht een beetje doven en o aandacht voor de volgende film. A village. A sleepy village in the north of the south of... whatever. Somewhere in Amsterdam. Venray. What's a Venray? A different name for a turd? It's quiet. Too quiet. This village is asleep. Or should I say, dying. This village is almost dead. Almost. But it's not too late. Let's push the button. Let's do things differently. Let's start building the best city in the world. Welcome to fabulous Venray, the world's biggest, most beautiful metropolis of the world. When you arrive in Venray, you can park your car at the world's biggest transferium named Kastenray. There, you'll find some of the remains of what was once a pretty picturesque farmer's village. From there, you can take the free Ike Shuttle Busser, named after the former city council member Ike Busser, to the vibrant city center of Venray. When you arrive in fabulous Venray, you can visit some of the most impressive buildings of the world. Take the elevator to the 111th story of the tallest building in the world, the Hans Gillison Tower, named after former mayor Hans Gillison. Don't forget to bring your camera, because the view from there is spectacular. And while you're up there, let's grab a lunch at Nell Cranmere's revolving restaurant, The Swan, crowned with 2 Pirelli stars. You can visit some of the most cultural treasures that Venray has to offer. You thought Cristo Redentor in Rio de Janeiro was big. Venray has the Big Hensenius, 1 meter taller and wider than that stupid sculpture in Rio. And then there's the pride of Venray, Barcelona, eat your heart out. Because we have the Sagrada Petrus Banden Familia. And what would you say about a beautiful open-air 80s museum named The Bleak? All shops are named after big icons from the 80s. For example, you can buy your clothes at Wolf and look like someone from the cast of the TV series Airwolf. Or become as strong as Jean-Claude Van Damme at Greengrocer Van Damme. After all this, it's time to prepare yourself for the big night out. Perry will prepare you some of the finest fried foods. A perfect base for the rest of the night at Snack Palace, the Hoender. For a good start of the evening, try a small gamble at Jan Lunen's Lucky Palace and get lucky. It's crazy. It's amazing. It's fabulous Venray. Or go see Gert Janssen sing at one of his concerts in his own Gert Janssen Dome. And if you're still not tired after all this and are still hungry in another way, you can go on all night long at City Hall Moulin Roy. And here ends an incredible 24 hours in fabulous Venray. The time is ticking, so let's start right away. Let's make Venray fabulous. Ja, Pielhazen en Pielhazinnen, zo doen wij dat in Rooi. We gaan er 3 dagen tegenaan. En ja, je kunt het zien. Middags aan de knoppen is Rooi niet meer te stoppen. Vastelovend samen.
Machtig mooi, Roel. Bedankt voor dit stukje ontiegelijke goede rode promotie, zullen we maar zeggen. Fantastisch. Kels, vastelovensvrienden. Hier op de bühne zien jullie alle prinsen ook van de kerkdorpen zitten. En onze prins Tren van den Hazekeutel. 2 vorsten uit de vorstenraad gaan al deze prinsen allemaal introduceren. Alvorens ze hun sleutel overgedragen gaan krijgen van onze prins Roel II en uiteraard onze opperpielhaas Hans. Heel graag wil ik naar voren vragen de vorsten Stan en Steef namens de vorstenraad. Laat jullie kanjers maar komen, jongens. Zo. Ja. Het is maar goed dat de standaard heel laag en heel hoog kan. Vastelovensvrienden en vriendinnen van Rooi. Ook namens de kerkdorpen, allemaal van harte welkom op deze installatie. Een speciaal woord van welkom aan alle mensen in de buitengebieden die nou de radio moeten luisteren. Maar vanaf volgend jaar door een supersnel glasvezelnetwerk in 4K OLED kwaliteit hoorscherp kunnen zien op de televisie of burgemeester Hans zijn tand wel goed gepoetst heeft. Wij gaan vandaag de prinsen van al ons dorpen aan jullie voorstellen en prinsen gewit allemaal. Vastelovens is een mooie traditie, maar neem van, het komt niet allemaal serieus waar. En bij de vorstenraad kosten ze ook geen betere vinden, dus wij zien eigenlijk ook maar tweede keus. Dus dan weten jullie dat, bij deze. Wij kunnen niet beginnen met wat beters. Dus beginnen we met prins Ruud van de Meerselse Zagenwetters. Overdag werkt hij als keukenmonteur in dienst van Henk Bovier. Als je daar een keuken aanschaft, dan betaalde er 2. Ook loopt hij regelmatig met een dienblad gelijk boter bij de vis. En hij speelt ook knap tuba. Dat is ook het enige wat knap aan hem is. Hij speelt tuba bij de Rosenthaler. En ook bij het plaatselijke fanfare. En hij blijft maar deurblazen. Wat dat betreft is hij onvermoeibaar. Hij is getrouwd met Liane. En met hun kids Sanne en Rick werd hij graag gezien. Maar Ruud wordt wel een beetje link als blijkt dat mensen anti-Liane zien. Mensen, prins Ruud van de Zagenwetters uit Meerselen. Hij regeert dit jaar met zijn leus. Nou, even geen knap tuba of dienblad in de hand, maar voorop in het Zagenwettersland. Ja mensen, en om naar Meerselen vooruitgang te kunnen boeken is altijd fijn. Maar helaas gaan wij eerst verder met de peelreus uit IJsselstein. Prins Jelle is kiepenboer. Noemt zichzelf de koning van eier en hennen. Tot zover het serieuze gedeelte. Nou is het dus tijd om hem eens flink te gaan jennen. Hij gaat gerne naar VVV, daarvan is hij echt helemaal zot. Alleen vragen wij ons af wat hij nou elke keer bij dat toeristisch informatiecentrum moet. Hij kijkt graag een filmpje, er liggen dan ook flink wat dvd's in zijn la. Dit doet hij samen met een beruchte crimineel genaamd Maris K. Opslag krijgt hij enkel met tennis, dan gaat het echt als een raket. Kinderen hebben ze nog niet, dus wat dat betreft is het nog geen snelle Jelle in bed. Mensen, dit is prins Jelle van de Pielreus uit IJsselstein en hij regeert dit jaar met zijn leus. Nou, in IJsselstein doen we dat anders. Wij zeggen eerst Pielreuzen en Pielreuzinnekes. Dan zal ik toch mijn leus zeggen voordat het helemaal uit de hand loopt hier. Met deze dag heb je geen eier of racket in de hand, maar samen met jullie vuur op door het Pielreuzenland. Af!
we gaan maar vast door. Aangezien we qua niveau lekker verder kunnen zeulen, gaan we verder met de prins van het Dartele Veulen. Prins Twan woont samen met prinses Mariet, Cindy, Loes en Chantal zijn de andere 3 jongvrouwen. Vandaar dat je hem wellicht wel eens door de H&M of de Primark ziet showen. Hij woont dus met 4 vrouwen thuis. En vrouwen kunnen nog eenmaal biestig neulen. Daarom is hij gevlucht en prins geworden van het Dartele Veulen. Zijn grootste passie is oldtimers, maar zelf mag hij nog niet met pensioen. Al zullen denken dat hij dat met zijn voorletters ABP wel zou kunnen doen. Hij werkt als rozenkweker, maar heeft nou voor het prinschap gekozen. Maar dat wordt zwaar, want het prinsenleven gaat ook niet over rozen. Mensen, dit is Prins Twan van het Dartele Veulen en hij regeert dit jaar met zijn neus. Ja, vastelovensvrienden, al graaien de rozen en de route, deze vastelovend zetten wij de bloemen buiten. Alla! Ja, vastelovensvrienden en vriendinnen. Ook met onze volgende prins hebben wij qua niveau niet bepaald veel geluk. We gaan namelijk verder met de prins van de Oelderse Spurrimuk. Hij heet eigenlijk Kevin Gommans, maar als prins Toffel is hij wereldberoemd. De Raad van Oelderen wordt nou ook wel de ridders van de Ronde Toffel genoemd. Geld uitgeven doet hij het liefst tijdens het stappen, dan is hij helemaal in zijn sas. En de centen hiervoor die verdient hij met tomaten, dus hij zit nooit krap bij kas. Als enige prins van allemaal is deze jongeman nog vrijgezel. Dus dames, griep wel de kans, dan zitten we misschien een keer aan Toffel bij deze kel. En dat hij van oorsprong uit Nijmegen komt, ligt op voorhand een beetje dubbel. Maar zoals zijn Oelderen zeggen, alles beter dan een Kaalselse schansenknuppel. Mensen, dit is Prins Kevin van de Oelderse Spurrimuk en hij regeert dit jaar met Zineneus. Met Antje Dante, Maaike en Willem ga ik voorop en zetten we gans Oelderen op zijn kop. Oelderen! En voorlopig blijven wij nog even aankleunen. We gaan door met de prins van de Knulletjes uit Leunen. Prins Martijn is getrouwd met kapster Anne en vindt er een beestig lekker ding. Ze zien echt geknipt van elkaar en liggen voorlopig dus nog niet in scheiding. Jullie weten nou wat zijn mechje doet, maar weten jullie ook wat zijn beroep is? Hij werkt bij de Verkenshal Hoebenstein. Voor hem dus letterlijk big business. Ook zit hij in de kermiscommissie. Maar weten jullie wat het jammer is? Met Prins Martijn in de kermiscommissie gaat hij en de kermis. Met voetbal is hij gestopt, maar hij is wel trainer, leider bij SV Leunen. Het enige wat hij doet is met een pilsje tegen een duck-out aan leunen. Mensen, dit is Prins Martijn van de Leunse Knulletjes. Hij regeert dit jaar met zijn neus. Knulletjes, wij gaan er tegenaan. Ja, en dan zullen we maar gauw verder gaan met deze lijst vol met echte afknappers. Dus gaan we door met de volgende prins van de Vredepeelse Klutentrappers. Hij is de Nestor onder de prinsen, maar voelt nog steeds een vastelovenskik. En mensen, zeg nou zelf, mooi Gries is ook niet lelijk. Inmiddels verzet er af, maar vergeten doen ze dat zeker niet. Prins Johan is nou zijn nieuwe naam, samen met zijn prinses Helmi. En zuinigheid is voor dit prinsenpaar blijkbaar een heel belangrijk ding. Ze wonen namelijk aan zwart water en ja, zwart betaalde geen belasting. Als je hem wilt praten, klinkt dit schoner dan een stuk van Van Koten en de Bie. Als kei dat kan, dan kunnen wij wonen kunnen zonnen. Wij verstaan hem ook niet. Mensen, dit is Prins Johan van de Klutentrappers uit de Vredepeel en hij regeert dit jaar met zijn leus. Ja, ik kan het niet laten om even te praten, want alleen met elkaar, dan wordt deze carnaval een helle scoorde. Hoorde!
En ook bij de Oostrumse kerklingels staan ze niet bekend om hun meesterbrein. Mensen, de langste prins van de gemeente Rooi, Roy de Klein. Prins Roy is getrouwd met Linda. Ze hebben een echte kleine genaamd Ties. En Roy werkt als logistiek procesengineer. Maar ja, dat is logisch. Hij zegt zelf 24/7 te genieten van het leven. Dat kan toch echt niet. Je moet altijd genieten van het leven, Roy. En niet alleen op 24 juli. Gelukkig heeft hij genoeg mensen die hem hierbij zullen steunen. Want zijn schoonbroer is namelijk prins van de Knellikes in Leune. Voor deze familiemens is behalve familie ook sport belangrijk en wel voetbal. Maar toch zet hij dit op een iets lekker pitje in de stiet voor carnaval. Mensen, dit is Prins Roy van de Oostrumse kerklingels. Hij drinkt hier dit jaar met zijn leus. Doe het samen en maak het mooi. Vastlopen samen. En als de emmer bij de Pierhaas al vol is, dan zien dit de welbekende druppels. We zien aangekomen bij de prins van de Kastelse Schansenknuppels. Prins Ivan doet geer aan voetbal en ook skiën vindt hij erg vet. En dan maar hopen dat hij dan geen lange latrelatie heeft. Dit is gelukkig niet het geval. Hij is al jaren gelukkig getrouwd met Alice. Ik vraag mij wel af met zo'n internationale naam of de naam van Alice ook echt met dubbel Alice. Hij is eigenaar van een adviescentra, de adviseurs van Bol. En niets, maar dan ook helemaal niets, is deze mens te dol. Das ist ja eine gute Kombi, Wintersport und Bier saufen. Maar ook na een goed carnaval vieren, moet die hele stijl ook naar huis lang laufen. Mensen, dit is Prins Ivan van de Kastelse Schansenknuppels en hij regeert dit jaar met zijn leus. Carnaval vieren we met elkaar, niemand zit er neven, doet allemaal met. Dan gaan we zeker mooie dingen beleven. Dat blijft toch Kaaslo. En ook de volgende prins is net als Ruud Gullit niet te benijden. We gaan door met de prins van de Hetsbulen uit het pittoreske Heide. Prins Stefan woont samen in de hei met zijn prinseske Evelien. Hij mocht van haar prins worden, omdat hij zei, het duurt echt maar even, Lien. Hij werkt in Eindhoven als werkvoorbereider in vastgoed. En hoewel misschien cliché, dat komt bij deze kel vast goed. Of ja, werkvoorbereider. Getallen en cijfers is wat zijn werk echt voorstelt. Maar gelukkig is hij met deze carnaval zeker aan het eind behoorlijk uitgeteld. Maar voor zijn dorpje in de hei wil hij altijd iets betekenen. En geheel volgens zijn beroep kunnen dan ook altijd op hem rekenen. Mensen, dit is Prins Stefan van de Hetsbulen uit de hei. En hij regeert dit jaar met zijn leus. Zing, dans en heb veel schik met elkaar. Dan bouwen we er een schoon vastloond van dit jaar. Alla! Ja, dan zien we nou aangekomen bij een vereniging waarvan de moed Ollie ongetwijfeld echt helemaal diep in de schoenen zakt. Namelijk de Kijvers uit Holtes en de Smakt. Altijd instructie. Prins Johan is samen met zijn Jolanda al 10 jaar helemaal in zijn sas. En regelmatig zit hij met zijn hond Herman in de zon op het terras. Van muziek zit zijn kop echt helemaal overvol. En met zijn eigen band Chantilly Lace speelt hij jaren 60 rock'n'roll. Hij heeft veel idolen en veel daarvan komen uit de muziekbusiness. Al vragen veel mensen zich denk ik wel af wie in vredesnaam Jerry Lewis. Prins Johan gaat dit jaar in Limburg en ook in Brabant voorop. En hopelijk kan de ouleus nou wel uit de kop. Kevers en keverinnekes. Zo weet ik het wel. Zing, dans en rock'n'roll. Met deze carnaval slaan wij pas echt op hol. Reeds.
moet er heel even bij zeggen, dit is de versie die de prinses gemaakt heeft. Ik zal ook even mijn eigen versie doen. Seks, drugs en rock'n'roll. Met deze carnaval zoepen wij de pensen vol. Zo, verder was er nog een set wel kwijt. Vanuit Brabant rijden wij weer terug naar het Limburgse land. En zien nou bij de keischieters uit Geisteren aanbeland. We worden gemeend in Rooi 273 buurm gaat omzagen. Staat er in Geisteren en een echte boer bovenop de prinsenwagen. Prins Ralf heeft net een prinselijke woning gekocht. En zich ook nog een nieuw prinseske en ook uitgezocht. Hij houdt van wielrennen in een groepje of solo. En zijn strakke sportkuiten passen dan ook goed in die witte prinsenmaillot. In Geisteren halen ze ook wel van een vetje bier. Maar om het leeg te maken doen ze dat bij de keischieters niet met 11, maar met een raad van 4. Mensen, dit is Prins Ralf van de keischieters uit Geisteren. En hij regeert dit jaar met zijn neus. Deze vastelovend even geen toer in de hand, maar carnaval vieren met gans het Keienland. En dan zetten wij nou met zware tegenwind koers richting het Wansumse Windbulenland. Doch is Prins Gustenbaas een van de weinige windbulen met nog wel een gezond verstand. Hij is in zijn dagelijks leven boer op zijn eigen melkveehouderij. Maar de komende dag heeft hij absoluut geen tijd voor den koekalverij. Prins Guus speelt bij de Joekskapel fanfare en is ook bassist, heel erg muzikaal. Maar als hij weer eens op de lappen is geweest, luistert hij 's morgens vroeg niet zo graag meer naar de kleine mees zijn eigen kabaal. Nou, voor de nieuwe rondweg, eindelijk het startschot is gegeven door een wakker geworden bedambtenaar, kregen de Wienbulen, net als in Venlo, hun eigen Maasboulevard. Hopelijk is hij er helemaal klaar voor, want een druk vastelovenseizoen zit vol met 100.000 dingen. Dus hopen wij niet dat wij moeten zeggen, Guus, kom naar huis, want Precies. Mensen, dit is Prins Guus van de Wienbul uit Wansum en hij regeert dit jaar met zijn leus. Deze carnaval niet aan het werk als boer, maar bij de Wienbul aan het roer. En dan is het nou tijd voor de laatste prins van de ganse week. Dat is prins Art van der Ruik uit Blitterswijk. In zijn leswagen geeft hij de jeugd autorijvoorlichting. Maar het maken van zijn 2 kinderen was pas echt een bijzondere verrichting. Hij speelt graag een spelletje Candy Crush op zijn telefoon. Maar dan moet hij, net als in de leswagen, de komende dag aan de kant doen. En een mooie leswagen met alles erop en aan, dat is de standaard. En ook nog een verspoiler. Maar dan heeft hij zelf van de welvaart. Kijkt veel naar voetballen, maar gaat het liefst op reis met de kinderen en zijn paradepertje Vivianne. Maar nu is hij 3 dagen als prins in het Roekeland onder de pannen. Mensen, dit is Prins Art van de Blitterswijkse Ruik. En hij regeert dit jaar met zijn leus. Deze carnaval gaat de leswagen aan de kant. Dan gaan we vooruit, achteruit, links, rechts, vol gas dat Roekeland. Nou, burgemeester Hans de macht heeft overgedragen, kan hij met een gerust hart vastelovend gaan vieren. Maar als direct in de foyer eerst op een paar pilsjes trakteren. Deze 13 prinsen zien de komende dag over de deur op de Maas. Want zonder al deze verenigingen was het toch echt maar erg mooi troef bij de Rooise Haas. Vastelovend samen! Dankjewel, Kels. Dan word ik nou, Gerard, we zien nog 1 prinsje vergeten. Dan word ik toch, Gerard, onze wethouders Martijn van de Putten en Anne Thielen ervoor vragen. Om onze jeugdige prins, Tren, ook een mooie medaille en een ketting om te mogen hangen.
Kijk, dat gaat gesmeerd. Oh. Ga je wel, Tren? Dankjewel. Hooggeëerde Kels en uiteraard wethouder Anne Thiele. Allemaal ontiegelijk veel dank voor deze mooie bijdrage. Onze volgende spreker, die komt hier namens de Vorstenraad. Deze mens komt uit de deur van de Gelderkoel. De plaats van de Onze Lieve Vrouwen Onbevlekt Ontvangenkerk. Hoe verzinnen we zoiets? Trots tot in de kern, de gangmaker van de Hetsbulen. Ger en weer een welkom voor vorst Ruud van der Heij. Goedemiddag, thuis voor de buis en hier in de zaal. Beste vastelovensvrienden en vriendinnen van Rooi. En natuurlijk beste Hetsbulen en Hetsbulinnekes. En uiteraard geacht college van BNW. Welkom bij deze prinsinstallatie in Rooi. Hey. Jullie zien het natuurlijk absoluut niet aan mij, maar toch is het waar. Ik ben de alste vorst van dit illustre gezelschap hier achter mij, de Vorstraad van Rooi. Aan mij dit jaar hier een mooi toe te spreken. Nou zou je denken, de alste vorst, dan zal toch niemand zenuwachtig zien van een speech? Pff, ik ben stik zenuwachtig. Ik was net alleen maar aan het denken, wanneer ben ik voor het eerst zo zenuwachtig geweest? En dat is lang geleden, want dat was voor mijn huwelijksnacht. En er zijn verbluffende overeenkomsten tussen mijn huwelijksnacht en mijn optreden hier. Ik heb op allebei heel lang moeten wachten voordat ik het mocht doen. Is die maar zoiets, duurt het maar een paar minuutjes. En daarna het niemand er maar over. Maar ik weet zeker dat ik er mijn hele leven lang met heel veel plezier aan terugdenk. Oh, en nog een overeenkomst. Corina, dat wist je niet. Maar we hebben het dadelijk allebei op film. En nou ik dat zeg, denk ik, oei, Stan, Lizzie en Meike, dat zijn ons kindjes. Jullie zien het tussen kijken, maar gaat niet naar de film zoeken, want van zo'n film van uw ouders werd geen kind blij. Goed, voor ik begin wil ik eerst even checken of iedereen ook heel lekker zit. Prins Roel II zit je ook lekker zonder deze verhuurder. Het viel mij namelijk vorige week op bij het maken van de prinsenfoto hier in de zaal, dat hij op deze verhuurder zat. En prins Roel, wij hebben al lang gezien dat jij tot grote dingen in staat ziet. Dus wij geven deze verhuurder nou aan iemand anders in dit college, als je het goed vindt. En als je het niet goed vindt, doe het ook. Martijn van der Putten, ga je maar even staan. Dan zie je voor Steef deze verhuurder onder oog had. Ook Cupke mag echt wel eens wat meer boven het maaiveld uitsteken. Goed, ik hoop dat jullie straks allemaal met veel plezier terugdenken aan deze speech. Nou ja, bijna allemaal. Want elk jaar ziet die mensen daar weer in staat om er een nog groter zootje van te maken. Begrijp me goed, het zijn echt niet allemaal de verkeerde mensen hier. Zo is onze lokale burgemeester Jan Lonen, net als ik, een boerenzoon met een gezond boerenverstand. Hij was met een buurjongen op het volen in de hei. Je zult het niet zeggen, maar hij is slechts 1 jaar ouder dan mij. Maar Jan is wel iemand waar ik vanaf jongs aan tegen opkijk. En het verhaaltje wat ik jullie nou ga vertellen, dat moeten jullie goed onthalen, want het is symptomatisch voor dat gans college hier. Vroeger kwam altijd de schooltandarts met zijn grote bus op school. Ik had dan altijd weer schrik, want ik had altijd veel getjes. Maar Jan Lonen... Jan, doe de muntjes even op, laat die mensen eens kijken.
Ik was vorige dag bij Tanders Wasser en dan zei tegen mij, die van het college, dat zijn de enigste klanten waarbij als ik zeg muntje op, ik nooit hoef te zeggen verder op. Die hebben allemaal zo'n grote mond en die zien niks verleggen om een heel ver open te doen. Dus Jan, kom op. Ja, nou ja, jullie kunnen het misschien wel of niet zien, hij heeft echt veel vullingen. Ik lag dus een keer in de stoel bij de tandarts, in die tandartsbus, hè, en ik had wel 6 getjes. Maar net mij lag Jan in een andere stoel en dan had hij er nog meer. Maar, dat moet ik hem nageven, hij gaf geen kick. En toen hij klaar was, stapte hij uit de stoel, zwaaide de deur van die bus open, bleef staan, stook zijn hand in de test, en volgens mij heb ik het nog bij me, pakte een rol topdrop, haalde van eerst een drupje zo mooi dat witte papiertje eraf, keek een tandarts recht in zijn ogen aan, stekte dat drupje in de mond, lachte een keer vriendelijk aan de tandarts en dan stapte hij de bus. En ik vond dat stoer. Maar nou kijk ik er toch een beetje anders tegenaan. Want wat doe je dan nou eigenlijk? Hij veroorzaakte zelf die geitjes. Die liet je iemand anders opvullen. En vervolgens begon je gewoon weer van voor af aan. Ziet jullie het verband al een beetje? Of? Nee? Ander voorbeeld. Lucien de Feest Pierders. De Feest, dat had vroeger nog bij mijn broer, bij Laanboomkwekerij Michels Klasses. Bij Laanboomkwekerij Michels Klasses gewerkt. De burgemeester vertrekt geen spier. Maar je kijkt een beetje van alsof het niet waar is. Het is echt waar. Ja, eigenlijk niet echt, moet ik zeggen. Hij moest toen asperge steken en bij asperge steken graafde je een gat. Je stekte een asperge en je maakte dat gat weer dicht. Maar Lucien maakte die gaten niet dicht. Dat moesten anderen voor hem doen. Beginnen het verband al wat beter te zien, of niet? Blijkbaar zien politie van jongens van aangewend gaten te maken die anderen dan weer dicht moeten maken. Wij dus. Maar het was niet het ergste bij de feest. Hij kreeg per kilogram betaald en dat schoot niet zo op, moet ik zeggen. Dus ik zeg, Lucien, je kunt die asperges niet uit hun bedden broten, je moet ze steken. Lucien zei toen met die bekende smaal van hem, ik doe die asperges wel plukken. Ik heb hem toen keihard uitgelachen. Met plukken kunt toch niks verdienen, man. Ik kwam vorige dagen weer tegen. Ik zeg, en wat doet nou Lucien? Ik ben nou de gemeente aan het plukken. Nou kunnen jullie wel lachen, maar ik heb de feest een groot compliment gegeven. Dat is tenminste eerlijke praat, die mensen snappen. Want dat klinkt toch heel anders dan wachtgeld ontvangen. Dus, heren en dames van het college, doe wat Lucien doet en vertel de brute waarheid. Maar, maak één klein, maar niet onbelangrijk verschil. Begin er niet met als je gestopt ziet, maar begin er met nou vandaag. Hier stond dan de mensen klappen. Enkele voorbeelden. Als jullie tegen de deur zeggen, schoon door de poort, dan zeiden jullie, hier hebben een klein beetje geld en succes met die mensen in de dorpen. Zoek het maar lekker uit met allemaal vrijwilligerswerk. Maar college, de mensen in de kerkdorpen zitten al tot over een uur in het vrijwilligerswerk. Gelukkig zijn er veel mensen bereid om hun hand uit de mouw te steken, om samen prachtig initiatief van de grond te krijgen. Zo is Glasweb Venray tot stand gekomen dankzij ontzettend veel vrijwilligers. Zeker ook hier uit de wieken van Rooij, maar vooral uit de kerkdorpen. Een geweldig initiatief en succes, want in het buitengebied is het internet zo traag. Ik was bij een klant van mij in de Vredepiel en burgemeester en ik weten allebei dat toch niet de snelste mensen van Rooij wonen. Maar zelfs de klutertrapper vond het internet te traag en hij zei, Ruud, dat internet is hier zo traag als dikke stront bij 11 graden vorst in de kleine rioolpiep, stroomopwaarts tegen de wind in. Kijk, dat snappen mensen. Oplossing, glasvezel. En waar komt dat geweldige glasvezelnetwerk? Jawel, in alle kerkdorpen, behalve hier in Rooij. En oké, de Karkelings uit Oorsum ook nog niet. Die lieken soms scheer op die van Rooij. En die Winbuul uit Wansum, die zet zich er nog een beetje tegenaf, omdat een directeur van Glasweb Venray van oorsprong een ruuk is uit Blitterswijk. Zoals jullie allemaal goed op de kaart kunnen zien, liggen achter de hei de Knulligs uit Luenen. En achter ons ligt de Darteleveulen. En achter ons liggen de Pierreuze Dijstein. En achter ons liggen de Zaagwerts van Meerselen. En jawel, achter ons liggen de Pierhaas uit Rooij. Eigenlijk ligt van ons uit gezien alles achter ons. Jullie ziet ook wel dat wij het middelpunt van Rooij zien. En ja, wij zien de baas van Rooij. En als vorst van Hetsbuurlijk ben ik dus in feite hier gewoon de grote baas. Maar, geacht college, bescheidenheid siert de mens.
En wij van de Hertsbulen geven samen met de Vorstenraad weer het goede voorbeeld, want wij verbinden. Dankzij de Vorstenraad kregen alle kevers, zowel in de smaak als zowel in het Brabantse Holthuis, glasvezel. Dus weer wakker, Pielhaas. En sluiten we aan en binsoldeer met de kerkdorpen. En geacht BMW, die jongens van Glasweb, die maken hun eigen gaten weer netjes dicht. Dit hele grote gat is gemaakt bij de Spurrimukke in Oelderen. Dat gat is vervolgens weer dichtgemaakt met een nee-groot gat. Waarvoor is dat dan gemaakt? Voor ene schrole boom. Duidelijk niet afkomstig van laanboomkwekerij Michels Klasses. Dat gat is groot genoeg voor één gigantische eik. Kostte 3 keer 11.000 euro. En wie moet er betalen? Wij. Wij van de Vorstenraad hebben besloten dat die verkwisting vanaf vandaag gaat stoppen. Maakt de politiek een gat, dan gaan niet wij, maar zij zelf dat gat weer dichtmaken. Hoe is dat nou mogelijk, hoor ik jullie denken? Nou, dankzij een door ons gratis aangeboden workshop Gaten Dichten. Voor ons een opperpierhaas waar wij ondanks alles nog steeds vertrouwen hebben. Wij hebben Hans, zo moet ik het nou noemen Hans, sinds wij schouder aan schouder gezwoegd hebben om moeten leren zelfstandig gaten te dichten. Wij hebben Hans iets nieuws geleerd. Stap 1 op het niveau van Hans vaststellen was: Hans, hier is een gat en dat moet dicht. Succes! Hans begos als echte politicus met de traditionele fout door te proberen het kleine gat met het grote gat te dichten. Je ziet, wij waren wel teleurgesteld, maar niet verrast. Stap 2, instructie. Haal de zand van plekken waar die over is en vul dan het gat. Wij waren oprecht onder de indruk van de snelheid, de doortastendheid en vooral ook de liercurve geweldig. Toen het iemand begreep hij, ging hij als een speer en hij de gaten dicht. Wij hebben er dan ook alle vertrouwen in dat na deze fantastische workshop ons een opperpierhaas in staat is in de toekomst elke wethouder op een correcte manier te instrueren. Maar dat is nog niet alles. Wij bieden als Vorstenraad ook het gereedschap hiervoor aan. Eerst wou wij deze alle Vorstenraadschap aanbieden, maar dat ding is helemaal naar de kloten. De keienschieters hebben er keien met proberen op te graven. Dus wij hebben een compleet nieuwe aangeschaft die wij nou overhandigen aan de opperpierhaas. Succes verzekerd, denken wij. Die gaten die waren trouwens mede mogelijk gemaakt door laanboomkwekerij Michels Klasses. Wij zijn als Vorstenraad absoluut positief over de toekomstmogelijkheden van dit BMW. Zo is wethouder Martijn van der Putten verantwoordelijk voor Venray Bijenvriendelijk. Voor een klein bedrag gaat hij overal in de gemeente gaten maken voor de bijen. De ene bij krijgt wat bij, de bie krijgt wat minder de bie. Dan willen wij de jongste telg uit dit zeer jeugdige BMW nog een compliment geven. Eerst vonden wij het verdacht dat wethouder van der Putten zo extreem veel was dat de jeugdige Anne erbij kwam. Een paar jaar geleden is volgens mij zo'n partij die zo pro-jeugd was verboden toch, Martijn? Maar Anne ligt absoluut uit het juiste holt gesneden. Ze is zuinig. We hoorden dat ze zelf in haar tuin gaat blaffen omdat ze een waakhond te duur vindt. Het gat wat de feest liet vallen vulde Anne op. En jawel, Anne zaagt af van het wachtgeld waar al wethouders recht op hebben. De zogenaamde APPA-regeling. Oftewel, alles pakken, pak alles. Maar Anne pakte het niet. Nou zit ik jullie wel afvragen waarom ik zo de laanboomkwekerij Michels Klasses genoemd heb. Mijn broer zei vooraf tegen mij dat voor elke keer als ik de naam van zijn bedrijf zou noemen, hij mij een hele carnaval vrij zou halen. Hij zal nog wel peentjes weer zien bij de televisie. Ook bij mij komt er elk jaar weer een flink gat in de portemonnee met vastelovend. Maar aangezien ik hier BMW heb verteld dat ze andere gaten niet mogen laten dichten, Jan, jij hoeft dat niet te betalen.
groei met Michels wil zo niet groeien. Einde sluikreclame. Het favoriete dorp van de Pielhazen, namelijk de Schaanse Knuppels uit Kaasselen, vinden wij van de Vorstrood een mooi gat om het af te sluiten. Ik sluit af met een gedicht over gaten. Ik ga nu dichten over gaten. Over gaten die we moeten dichten. Gaten dichten heeft meerdere kanten. Gaten dichten meerdere gezichten. Gaten dichten is een gave. Gaten dichten is een heel moeilijk ding. Al zijn er mensen die goed gaten kunnen dichten, zoals Gordon en Gerard Joling. Met vastelovend gedragen de meesten zich goed, maar sommigen slecht, door het de opvoeding niet bij mogen baten. Want jullie kennen dit soortje nou ook, maar ik haal ze wel in de gaten. Want als Alse van alle vorsten zie ik dit als mijn roeping, of beter gezegd, als mijn plicht. En wat jullie nou ook zeggen of vinden, dit gat is in elk geval weer mooi gedicht. Vastelovend! Vorst Ruud, bedankt voor die scherpe woord, vooral gericht aan ons gemeentebestuur. Het voorrecht om als laatst iets te mogen zeggen op deze middag is aan onze opperpierhaas. Mensen luister en kijk vooral ook goed. Het laatste woord is aan onze opperpierhaas Hans Gillissen. Hebben jullie het allemaal kunnen begrijpen? Ik ook nog niet veel, maar ik ga proberen om er toch een beetje chocola van te maken. Nou zie ik met een adjudant achter me staan. Is er niet nog het te bespreken? Houden we hier niet nog een kleinigheidje van de straatnamencommissie wat we moesten... Verdraaid, ja. Ja, dat dacht ik toch ook. Zullen we daar maar eens mee beginnen? Echt niet meer de weg zo. We beginnen met het doen van zaken. Ja. Uw afspraak is binnen. Welkom zijn de straatnamencommissie. Heren, hartelijk welkom. Want het gaat om de naamgeving van het park hier achter ons. En, we moeten maar eens heel goed nadenken over welke naam we daarvoor bedenken. Maar misschien hebben jullie alvast een idee, ik weet het niet. Nou, in carnavalstijd zou ik niet meer stonden als de twee prinsen die het verste van de gemeente afwonen, als die zijn naam aan een park konden geven. En wat hadden we dan in gedachten? Prins Achtplein. Prins Achtplein. Dat is gewoon de eerste plein. Ja, dan moet er gewoon kiezen. Hè. Maar als we het nou eens in het midden zoeken, heer. Als we het nou eens noemen het wel zeer geleerde, edelachtbare Dr. Hans Gillissenplein of park. Wat vinden jullie daar? Want dat is toch op zich een prima idee. Ja, maar wij komen uit de Vredepel en naar Bilswijk en wij zijn niet zomaar van plan om de zonderslagenstoot weg te geven. Maar dat is denk ik ook in de commissievergadering zo bedoeld. Ja. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Is hier ergens een straatnamencommissie? Nee, dan brengt u even er naartoe. Oké. Ja? Ja, uw afspraak is binnen, meneer. Nou, laat maar even binnenkomen. Dus kijk nou, dan kunt u binnen. Want het zou gaan over het park. Dat klopt, hoogeerwaarde. Het gaat over het park, ja. En wij zien bezig om daar een besluit over te nemen. We zien er nog niet helemaal uit, maar we hebben toch een aantal bijzondere varianten weten te bedenken. Ja, het voorstel van ons was eigenlijk dat we het Prins Aert en het Prins Johan de Guste park zouden noemen. Die namen die het gehele bedacht heren, die doet je maar in Blitterswijk of in Vredepeel in de grondtunnel als je wilt, dan heet hij in het park. Hè. Zeker niet. En het voorstel om het edelachtbare, wel zeer geleerde Dr. Hans Gillissenpark. Wat is daar mis met?
Wat een prachtige klinkende naam. Een prachtige klinkende naam. Als ik s'avonds morgens opstaan en ik hier goed de venster, dan moet ik iedere morgen in dat park kijken. Ja, dat gaan we dus niet. Dat moet toch iets geweldigs zijn. Relaties kunnen goed zijn, maar dit is ook wel echt te gek. Misschien kunnen we dat op een informele manier even bespreken. Nou, opperpelaars. Gezondheid. Ik hoop dat we eruit komen. Ik hoop het ook, maar... Ja, het zal nog niet metvallen. Dat zal nog wel een fles kosten, denk ik. En gaat te eten misschien. De wien is in ieder geval toch alvast heerlijk. Heel goed, heel goed. Complimenten aan de Geron. Ja. Dag heren. Goedemiddag. Hebben jullie de keuze al kunnen maken? Wij hebben een keus. Althans, ik heb wat mij betreft een keus gemaakt. Kiek maar in. Nou, dat is ja. Pastorie. Dat weet ik ook niet. Ik heb ook een keus gemaakt. En dit moet toch wel inslaan als een... Ja. Daar ben jij wel van. Dan zou ik inderdaad moeten gaan twijfelen. Maar ik ga je nog wel wat anders in gedachten dan. Nou, maar laten we maar vertrouwen. Laten we maar eens naar de keuken gaan. En dan maken wij dat gewoon af. Dat is goed. Ja, dit is wel een cliffhanger, hè? Hoe gaat dat aflopen? Ja, nu zijn we er nog niet uit. Nu zijn we nog niet uit wie dat park bij mij achter gaat heten. Maar ik heb begrepen, ik kreeg juist een uurtje ingevloesterd, dat we een live straalverbinding hebben met het park. En daar gaat nu de onthulling plaatsvinden van de naam van ons park. Dus beam us up, Scotty. We gaan live naar het park. Prachtige park. Geweldig veel mensen zijn hier samengekomen om getuige te zien van de onthulling van de naam, de bekendmaking van de naam van dit park. En de straatnamencommissie heeft er uitvoerig over nagedacht. Mijn adjudant heeft erover nagedacht. Dus wij gaan ervan uit dat we allemaal aangenaam verblijd zullen worden door eindelijk een fatsoenlijke naam voor dit park. En we weten ons ook geflankeerd door twee hele belangrijke prinsen. De prins van Blitterswijk en de prins van de Vredepeel. Dus mooier en toepasselijker en symbolischer kan het niet. Mag ik de beide hoogheden verzoeken om over te gaan tot de onthulling, de bekendmaking van de naam van dit prachtige park. Ja, dat doen we zo meteen. Zo. En dan nou is iedereen nieuwsgierig, nadat we dit allemaal hebben metgemaakt. Wat kregen we nou allemaal voor een antwoord op die klinkklare prietpraat die we hier hebben gehoord, ook in mijn richting. En dat is nog niet gemakkelijk, maar dan zie ik weer iets. Ja. Een brief uit Sint Agatha. Aha. Schoonmoeder. Dat is genoeg. Dankjewel. Ja, dat is een brief van mijn schoonmoeder. Uit Sint-Aagten. Aan den ideale schoonzoon, mijn lief Hanske. Lief Hanske. Ik zit met gekromde teen te kijken naar wat de pielhazen hier allemaal te berde brengen. Ik zit nou niet in Sint-Aagten, maar bij boomkwekerij Michels Klasses, waar ik geniet van een lekkere tas koffie. En als ik vorst Rob en prins Roel moet geleuven, dan heb jij de afgelopen jaren kennelijk te weinig repliek gebouwen tegen ouw steken onder water. En kennelijk hadden ook veel te weinig verandering teweeg gebracht. Jongen. Ik snap niet wat die nou eigenlijk te knooien hebben. Of die mensen hebben slechte oren en slechte ogen, of ze zien de subtiliteit van ouw meesterlijke replieken en ouw geweldige, doordachte veranderingen. Gewoon dringt dat niet tot ze deur. Er is met de sleuteloverdracht de afgelopen jaren zoveel veranderd. Alleen de pielazen hebben het niet eens in de gaten gehad. Kijk, lief Hanske, dat geeft een mooie aanleiding
volgend jaar de revolutie dan maar eens helemaal zijn doorgang te laten vinden. Geweldig. En wat geweldig ook, dat vorst Rob helemaal niet in de gaten had gehad de afgelopen 6 jaar, dat je hem toch de oren had gewassen. En die had je niet in de smiezen. Geweldig. En daar haalde ik van. Goed gedaan, Hanske. Gij blieft de ideale schoonzoon. Al was het alleen al omdat je mij nooit van de repliek dient, Hanske. Daar haalde ik wel van. Je weet, ik haal niet van schoonzoons die mij tegenspreken. En nou riest de vraag, lief Hanske, hoe ga jij die gasten nou terugpakken? Vorst Rob en prins Roel. Dat knaaien moet maar eens aan de kaak gesteld worden. Vat ze terug, die knaaienmensen. Mag ik jou een tip geven? Geeft een van die twee een domheidsprijs of zoiets. Jullie hebben in Venrooy toch het hultere pulleke. Ik nomineer vorst Rob voor het hultere pulleke. En misschien kunnen zien geknaai ook nog weer spreken met het toewerpen van een paar van die internetmunten, bitcoins. Je weet wel, dat geld dat je niet kunt zien, maar waarmee je wel kunt betalen. Dan wrijft het er ook nog eens goed in dat je mij iets kunt krijgen zonder dat je het in de gaten hebt. Net als oude briljante replieken van de afgelopen jaren die Rob helemaal niet had opgemerkt. Ja, revolutie in het land van de sleuteloverdracht. En Hanske, zoals ik van jou gewend ben, doe jij precies wat ik jou opdraag. Ik ben benijd en volg jouw repliek op de televisie. Hoi je wat? Schoonmoe en groetjes van Schraar. PS, als Rob dan toch bloemen aan het sturen is, dan heb ik ook wel een bloemke verdiend. Hertrakse straat 2, Sint Agatha. En dan moet hij er een kaartje aan hangen, niet met Hansje, Pansje, Kevertje, maar Robje, Popje, Rozenknopje. Zo, nou gaan we eens even kijken, want dan moeten we dus geheur gaan geven aan wat mijn schoonmoeder mij net opgedragen. Ja, het hultere pulleke is dit jaar niet uitgereikt, want ze hadden niemand die een dommigheid had begaan waarvoor je dan in aanmerking kunt komen voor het hultere pulleke. Toch weet ik wel iemand. Iemand die helemaal niet in de gaten had gehad hoe doortrapt mijn replieken waren afgelopen jaren. Dus ik wil mijn adjudant Ger vragen om mij even te assisteren en vorst Rob zijn stijk af te nemen, zijn kieps, zodat ik hem kan omhangen, niet met het hultere pulleke, maar met het lieshultere pulleke. Dik verdiend, dik verdiend. Ja, en dan had je mijn schoonmoeder het ook over die bitcoins. Bitcoins, je weet allemaal nog wat die dingen betekenen. Dat internetgeld, het bestaat niet en toch bestaat het. De repliek bestaat niet en toch bestaat ze. Een bitcoin. En nou hebben we in overleg met Ike Busser hebben we een Venroydse variant ervan bedacht. Dat is eigenlijk een collegemunt en in het Engels een boardcoin. Boardcoin. Nou is dat niet echt Venroods, dus we moeten dat een beetje omschrijven, zodat we het allemaal goed ook kunnen lezen. Juist, boardcoin. En dan doen we die lettertjes even door elkaar husselen en dan krijgen we de nieuwe valuta van Venrooy. Een Robknoit. Een Robknoit. Moet ik eens aan wennen.
Hoe duur is dat bier hier? 1 Robknoit 11. Klinkt toch goed, hè? Wat is nou de waard van 1 Robknoit? De waard van 1 Robknoit is 0,773 euro. Dat is ook niet toevallig. De Pielhaas bestaat 77 plus 3 jaar. 80 jaar, lief mensen. 80 jaar bestaat de Pielhaas. En dan is het ook heel gepast dat 1 Robknoit, dat precies 773 eurocent is. Is toch geweldig, hè? En nou komt de vraag, de huiskamervrouw, kijken of die knappe cup nog een beetje kunnen rekenen. Hoeveel is nou 11 Robknoit in euro's? Hoeveel is dat? 11 Robknois in euro. Laat maar zien. Dat is 8,50. En dan zullen we metmaken dat wij daar nog heel veel van te horen zullen krijgen. Een Robknoit. Geweldig. En dan nog heel even terug naar Robje, Popje, Rozenknopje. Want in alle knipogen en speldenprikjes moeten we zeker onderkennen, we zullen den mens missen. Met een enorme creativiteit heeft hij toch altijd iets geweldigs weten te maken van de vastenavond. Altijd een gepast woord, altijd ook wel een scherpe opmerking, maar ik vond het eigenlijk, ondanks mijn bezwaar van net, dat is natuurlijk ook allemaal maar een speldenprikje. Ik vind toch dat rustig gezet mag worden, dat Rob toch een vorst is geweest en nog steeds, waar we allemaal best een voorbeeld aan kunnen nemen. Nou hebben we, ja, daar mag ik voor geklapt worden. Nou hadden jullie in de krant gelezen dat de gemeente Venray buitengewoon het gepresteerd als mantelzorgwerkgever. Wij willen Rob heel graag onbezoldigd inlijven bij het ambtelijk apparaat van de gemeente Venray. Dat is toch iets heel geweldigs. En daar willen wij ook, omdat het om een mantel gaat, Rob de bijbehorende mantel met kroon voor omhangen. En ik wil heel graag vragen of onze gemeente SIK in de Enstalte wil staan, want dan is het symbool van het werkgeverschap van de gemeente Venray. En ik wil de 4 wethouders vragen om, zoals dat bij protocolaire gebeurtenissen altijd gebeurt, even in slagorde hier in een halve cirkel te komen gaan staan. Mag ik de adjudant verzoeken om ze even ook in de juiste volgorde, in opklimmende lengtemaat, op te stellen. Zo vereist dat nou eenmaal het gemeentelijk protocol. En nou wil ik heel graag ook de prinsen van Blitterswijk en de Vrij vragen. Dat zien de mantelverenigingen van ons gemeente. Zij flankeren ons gemeente. Zij omsluiten ons allemaal, omdat wij één grote vastelavondsfamilie zien in ons gemeente. Dus ik vind dat jullie dat symbolisch ook getuigen van moeten zien. Robje, knopje, rozenknopje te vragen om even naar voren te komen en zich door onze gemeentesik te laten omhangen met de mantel der vriendschap. Met de mantel van het royale, onbezoldigde beambtenschap. ROB, Rob. Knoit, niet. Er ligt nog ergens een kroon. Dat we... Oh, daar is die. Mag ik de SIK verzoeken om de jonge, jeugdige, enthousiaste, energieke ambtenaar ook te kronen. Nou. Laat dit, lief mensen, het symbool zien met de beroemde, bekende knipoog, want dat mag. Hier zit toch een mens aan wie we veel dank verschuldigd zien. En ik weet zeker, de andere vorsten die dat net zo goed allemaal doen, die weten hoe het voelt om dit belangrijke werk te doen. Chapeau, petje af. Je hebt al petje net afgezet, een plets te maken voor een kroon. Maar ik denk dat dat symbolisch buitengewoon terecht is. Rob, bedankt voor al uw goede zorg.
Nou, en dan alleen voor de finproevers, den mantel het gekost 6 Robknoit 12. De kroon 11 Robknoit 33. Nou, ik mag de heren en de dames verzoeken om onder leiding van mijn adjudant weer plaats te nemen. Ja, tenslotte wil ik nog 1 persoon feliciteren met de verjaardag. Er is namelijk iemand jarig. Een keiltje van 2. Een heel beroemd keiltje van 2 jaar is vandaag jarig. En dat is niet zomaar een keiltje, dat is een heel verstandig keiltje. Die geweldig goed al kan praten. Vorige week zat hij op het kinderdagverblijf en toen vroeg de juf: en wat weet jij te vertellen over de Floriade? En toen zei dat kereltje: ik ben blij dat u mij deze vraag stelt. En ik zou die dan ook graag willen beantwoorden in de context van de langdurige geschiedkundige ontwikkeling die wij de afgelopen eeuwen aan ons landje en onze streek voorbij hebben zien trekken. En dan begin ik bij de Renaissance in de 16e eeuw, waar de Nederlandse cultuur toch volop hoogtij vierde. En via de verlichting en de rationalisering zijn we uiteindelijk uitgekomen in de 20e eeuw, waar de kiem werd gelegd voor de Floriade. En toen, in 2012, was er de Floriade. En die juffrouw die zegt: jammer keeltje, wat is dit nou toch voor een ongelooflijk langdraaiige onzin? Van wie heb jij dat? Ja, zegt hij, dat van mijn vader, dan is wethouder Jan Lonen. Maar ik wil Jan en Suzanne van harte geluk wensen met de verjaardag van Hanneke. Van Han, moet ik zeggen natuurlijk. Doet hem ons aller groeten van de hele zaal. Ook van mijn schoonmoeder. Ja. Inderdaad, de adjudant fluistert me nog toe. Er is nog een geschenk aan mij aangeboden door de prinsen van Blitterswijk en de Vrij. En ik weet echt niet wat erin zit. Ik weet het echt niet. Dus we laten ons maar verrassen. Adjudant, wil jij misschien alvast wat voorbereidend uitpakwerk doen? Ja, de deugnieten. Het prins Johan den Eerste en prins Ad den Eerste petje. Kijk. Nou, prins Roel, als dit geen verandering meer is, dan weet ik het ook niet meer. Goed, mensen. We zien toe aan de afsluiting van deze bijeenkomst. Ik vond het geweldig om hier weer als opperpeelhaas te mogen aanwezig zijn, samen met de wethouders en de gemeentesec, samen met alle belangrijke prinsen in ons prachtige rooi. Die kregen het allemaal druk, die hebben het al druk, maar die gaan de komende dag inhoud geven aan een belangrijk feest. Een feest met diepgang en een feest met inhoud. Daar zien wij hier heel goed in. Feest van verbroedering en feest waarin we omarmd worden door de 2 prinsdommen Blitterswijk en de Vrij. En alles wat er tussenin zit, maakt ons allemaal blij. Ik wens iedereen een fijne vastelavond. We zien elkaar gauw genoeg weer. En voor degenen die de roets induiken, heel veel plezier. Duut hen, tot weres. Opperpielaars en assistent, bedankt voor dit ontiegelijke mooie optreden. Opperpielaars, adjudant, uiteraard alle leden van het college, gemeenteraadsleden. Veel dank voor dat wij hier weer op deze machtig mooie middag bijeen mochten zien. Ook dit jaar hebben we weer kunnen genieten van ontzettend veel wijze, maar vooral ook joekse gebeurd. Dankjewel, Kels. Alle mensen hier zien we monden in de zwier geweest om er weer een paar fantastische dagen van te gaan maken. Iedereen hier doet dat met ontzettend veel inzet, maar vooral ook ontiegelijk veel schik. Wij zijn blij dat jullie hier ook als gemeente weer al die goede initiatieven wetten ondersteunen. Dank daarvoor.
Bedankt ook namens al die vastelovensvierders die hier buiten al op het plein staan. Fantastisch. Zuutje Zan, hier achter ons. Fantastisch dat jullie deze dag weer zo muzikaal het weten op te leuken. Een ander speciaal woord van dank voor alle mensen die deze vastelovenskathedraal weer zo mooi gemaakt hebben. En die dit weer hier zo goed hebben mogen organiseren. Bestuur, directie, mensen van de Bijenkurve, dankjewel. Bedankt ook. Ja, dat is mooi. Veel dank ook aan alle mensen die deze installatie hebben georganiseerd. Dat is commissie CMP van de Pielhaas, samen met de assistenten van het college van BMW van de gemeente. Het gemeentebestuur zelf, dankjewel voor jullie gastvrijheid. Wat een werk weer. Wat hebben jullie er allemaal van gemaakt om hier deze zaal zo mooi aan te kleden en om hier zo'n prachtig programma neer te zetten. Fantastisch. Om met onze prins Roel te spreken, met Olly aan de knoppen is ook de vastelovend niet meer te stoppen. En uiteraard, jullie hier, allemaal in deze zaal. Zonder Olly zou je de vastelovend niet zo zien zoals hij is. Want jullie zet Olly daarvoor in en daarom moet je hier zien. Geniet er dadelijk ook zelf van, want jullie ziet het hart van dit feest. Geer, nodig ik Olly dadelijk allemaal namens het gemeentebestuur uit een boven voor de rode doos in die foyer het glas te gaan heffen. Om samen met ons allemaal een pilsje te gaan drinken. We kunnen dat doen met het gezicht naar buiten gedraaid en dan kunnen we allemaal mooi kijken naar de roets. Ik vind het een fantastisch evenement dat van geen kant allemaal weg te denken is van onze vastelovenskalender. Fantastisch. Met z'n allen gaan we dus direct eraan de vatten op dit mooiste feest van het jaar. Het mooiste volksfeest van het jaar. Want nog altijd, kijk nou dadelijk maar buiten, iedereen doet met. En dat is mooi. Om 4:20 is er buiten ook op het plein de loper uitgerold voor de openingsceremonie. Zie ook daar getuigen van, want ook dat belooft met zo'n trio weer een knallend spektakel te gaan worden. De mensen die hier binnen zien en genuttigd zien door het trio, die wil ik dadelijk vragen om achter in de foyer onder even bij te komen, want er zal nog iets moois voor jullie gaan gebeuren. En alle andere mensen gaat er dus dadelijk ennen op kosten van hun eigen belastingcentjes boven en vatten. Dat is fijn. Vastelovensvrienden en vastelovensvriendinnen uit de Schanse gemeente. Deze installatie is nou op zijn eind. Maak er een machtig mooie feest van, in Olly Dorp of hier in Rooi. Met Olly voorop gaat het totale feest altijd door. We huren dadelijk nog één keer Rooi mijn dorp en dan gaan we ervan genieten. Vastelovensvrienden, vastelovens samen!
Thank